Een spontaan idee tussen buren begin 2022 groeide uit tot een serieuze Zeeuwse wijngaard. Vandaag praat ik met de mensen achter wijngaard Bossenblie hier in Axel over de realiteit achter de droom, uitdagingen van de Zeeuwse klei en de smaak van het succes. We staan in de wijngaard tussen de blauwe druiven met Ellen, Johnny de Bad, Danny en Janine van Regenwortel. Nou, heel leuk dat we hier met jullie eens een praatje kunnen doen over de druiven, over de wijn. Wat we eigenlijk willen weten, hoe is nou eigenlijk het idee ontstaan om hier zo'n wijngaard te beginnen? Ja, ik was aan het lezen op vakantie in de krant. En ik was een stuk aan het lezen over de Nederlandse wijnbouw. Dus we hadden verder ook nog helemaal niks met wijnbouw te maken. Dus ik had dat gelezen en dat leek me wel interessant. Dus we kwamen thuis van vakantie. Dus ik dacht, ik ga eens een keer bij de buurman vragen wat hij daarvan vindt. Omdat er toch van die hoge planten naast zijn deur komen. En die zei gelijk van ja, datzelfde idee heb ik ook. Dus we zijn er met z'n tweeën opgesprongen. Nou, dat was wel heel snel beslist dan. Ja? En hoe lang hebben jullie nou hier die wijngaard? Inmiddels bijna of ruim 4 jaar. En we zitten nu in het 4e jaar. Ja, hoe worden de taken verdeeld dan? Ik doe voornamelijk eigenlijk de meeste boekhouding. Ik help ook mee in de wijngaard. Danny doet voornamelijk de wijngaard. Ook aan als er ziektes in zijn, laat hij heel goed op. Johnny, die doet eigenlijk ook wel van alles een beetje. Ook voornamelijk richt hij zich veel op de verkoop. En Ellen helpt ook heel veel. Manisje van alles. In de teelt, in de wijngaard. En daar zijn we eigenlijk met z'n vieren bezig. En dat kost gewoon heel veel tijd. En je bent 1200 uur per jaar, per hectare bezig aan je teelt. En dan natuurlijk nog je wijnmakerij. Het is straks is het gewoon weer plukken. En dan hebben we eigenlijk een drukke periode tot oktober. Om alles uiteindelijk in de wijnmakerij te doen. Ja. Er wordt aan witte en blauwe druiven, of zeg ik rode druiven verbouwd. Blauwe druiven, ja. En daar maken we witte wijn, rosé en rode wijn van. Oké. Ja. Ja, wat brengt u hier vandaag? Ja, wij zijn hier in de buurt op vakantie. Oké. En ik ben sommelier. Oké. Maar ik heb nog nooit wijn uit Zeeland. Maar dan hoor je te pakken nou. Dus ik ga even kijken hier. Dus daarom zijn wij hier even heen. Met onze kinderen, die zitten op het springkussen. Maar wij En even. waar woont u zelf? Zuid-Holland. Ja. In de buurt van Leiden. Ja. Oké. Nou, daar ben u een eindje van huis. Dat is een eindje van huis. Maar Ja. Axelse wijn is perfect hoor. Ik heb geen idee. Ik Ja. ga er nu een proeven. Nee, nou, moet je zeker doen. Dan even maar een oordeel erover. Goed, ga ik doen. Veel plezier. Dankjewel. Janine, mag ik nou vragen hoeveel soorten druiven verbouwen jullie hier? We hebben 4 verschillende. 2 blauwe en 2 witte. De blauwe zijn de Monarch en de Cabernet Cantor. En de witte is de Johanniter en de Solaris. En als ik ze nu proef zo vanuit de tros zelf, dan proef je echt smaakverschil tussen die rode? Niet heel erg vind ik zelf. Dat komt dan door verdere bewerken ervan. Inderdaad. Ja, maar het is wel zo dat je ze verder bewerkt. Dan zijn de smaken wel verschillend per ras. inderdaad. Dat is wel, dat komt wel naar boven dan. En na hoeveel jaar kun je druiven oogsten? In principe kan je oogsten na 3 jaar, maar dat is nog heel minimaal. En wij zitten nu op 4e jaar, dus elk jaar gaat het beter. En ik denk na een jaar of 5, 6 dat we toch wel op de volle oogst zitten. Ja. En dan die druiven, die planten die blijven, zou ik maar zeggen, die gaan jaren mee. Die gaan jaren mee, die kunnen 50 jaar oud worden. Oké. Ja. Nou, kun je dan ook een beetje vertellen in het proces na de oogst? Dat we oogst hebben, gaan ze naar de loods, naar de wijnmakerij. Dan gaan we ze ontstelen, dat de steeltjes moeten eraf. De druiven moeten gekneusd worden. De witte wijn doen we gelijk in de ketels. De rode wijn laten we een paar dagen staan, want die moeten gisten in de bakken. Ja. En de witte wijn die gaat gelijk
gefilterd, zou ik maar zeggen, geperst in de ketels. En hoe lang blijft dat dan in die ketels? Een maand of 3, 4 voor de witte wijn. Dan kan die al gebotteld worden. De rosé ook. En de rode wijn, ja, die van vorig jaar, die ligt nu nog op eikenhouten vaten. Die ligt nog te rijpen. Dus dan moeten we elke maand een keer kijken of die rijp genoeg zijn om te kunnen bottelen. Ja. Is dat dan een bewaarwijn? Onze wijnen kan je ongeveer 3, 4 jaar bewaren. Want wij gebruiken heel weinig sulfiet. Tot het minimale. Dus dat is ongeveer 3, 4 jaar. Duidelijk. Goeiedag. Goedemiddag. Heb u hem al op? Wijntje. Nee, we wachten nog even. Kijk maar dat de rest wat voor reacties het geeft, zal ik maar zeggen. Hè? En wat had de smaak eigenlijk naar uit? Ik probeer alles gewoon. Oké. Ik probeer alles. Ja, Dus van heel het vat. we gaan proberen, ja. We gaan het eens proberen. Maar het kan nooit niet tegenvallen. Nee. Nee. En waar hou u het meeste van? Vino Blanco. Vino Blanco? Zie? Oké, Oké. Nou, smakelijk voor Sabiet dan. dankjewel. Johnny en Ellen, en het is nou een hele droge periode. In hoeverre hebben jullie daar nou eigenlijk last van? Eigenlijk niet zoveel. De planten die wortelen diep. En zoals je ook kunt zien, ze staan er gewoon allemaal gezond bij. Alleen de jonge aanplanten, die moeten we helemaal te water geven. Want anders gaan ze dood. Maar als ze helemaal geworteld zijn, dan hoef je eigenlijk een druivenplant geen water meer te geven. Nee. Dus. Dat is handig om te weten. Ja. Hey, hoeveel kilo druiven heb je nou eigenlijk nodig om in een fles van 7 deciliter te krijgen? Echt puur de tros, dan heb je 1,5 kilo. Want er gaan natuurlijk steeltjes af en petjes uit en Schelletjes. de schilletjes. Dus dan heb je ongeveer 1,5 kilo nodig om een fles van 7,5 deciliter te maken. Ja. Dus. En hoeveel liter wijn kunnen jullie zo produceren? Ja, we zitten nu nog op beperkte productie. Dus als de planten een jaar of 7 zijn, dan hopen we toch 7000 tot 8000 flessen wijn te kunnen maken. En we zitten nu ongeveer op de helft. Het is pak een beetje 3500 tot 4000 flessen wijn. Wat is de huismerknaam dan? Wijngaard Bossemlie. Dus ook de wijn, dat noemen we ook Bossemlie. Dus we hebben Bossemlie wit, rosé, parel rosé en zomerrood. Ja. Heb je wel eens gedacht zo met de buren, waar ben ik nou eigenlijk aan begonnen? Of ben je al de opzet van de Wijngaard? Nee, en natuurlijk soms denk je als je alles op moet binden en vast moet zetten en snoeien. Het is gewoon veel. Wat ik net vertelde, 1200 uur per hectare per jaar. En als het dan warm is en je zweet, dan is het niet altijd leuk. Maar uiteindelijk, ik ben nog steeds enthousiast en uiteindelijk blij met de keuze die we gemaakt hebben. Ja. En de samenwerking is ook prima. Ja. Dus geen reden om te stoppen. Nee. Nee, zeker niet. Het is vandaag open dag. En jullie mensen kunnen komen kijken vandaag en proeven. Maar jullie organiseren ook rondleidingen en wijnproeverijen. Ja, klopt. Dat is erg leuk om te doen. En ook om de mensen gewoon het totaalplaatje te laten zien. Kijk, je kan naar de winkel om een fles wijn en dan denk je ook neem zo'n wijn. Maar hier zie je van, het wordt hier geteeld. Het heeft te maken met de temperatuur, het klimaat, alles. En dan gaat het uiteindelijk naar de wijnmakerij en dat is nog een heel proces. Ja. Dus het is gewoon mooi om het totaalplaatje te laten zien en ook dan de smaken te laten proeven. Ja. Nou, we gaan zo proeven dan, hè? En, meneer, mevrouw. Ja. Hallo. Heeft u gesmaakt? Want het glas is al leeg, zie ik. Ja. Prima. Ja. Prima, smaakt goed. Ja, moet je er nog een eentje? Ja, dat gaan we zeker doen. Gaan we zeker doen. Op gemakje aan, hè, want ja, we zijn net hier begonnen, dus En u bent een wijndrinker? ja, we drinken wel regelmatig wel een glaasje wijn. Ja, regelmatig een glaasje. En welke rood, wit, rosé? Wit en rosé. Ja. In de zomer ook een rosé en dan in de winter soms rood of maar. Dus ja. Wat ervan genieten. Ja, Gaan we zeker doen. Gaan we zeker doen, dank u. En bij welke machine staan we nu hier? Hier staan we bij de ontsteelmachine. Dus hier komen de druiven, als ze van het land komen, in bakken. Storten we die boven, daar in de trechter. Dan gaan de druiven hier door de worm en de klopper. En die haalt de steeltjes van de druiven af. Dan vallen hier de druiven en het sap vallen in deze bak. En de steeltjes komen er hier uit. Dat is, ja. En het volgende proces? Het volgende proces is na ongeveer 24 uur in de bak.
gaat de witte wijn en de rosé gaat dan gelijk in de pers. Daar maken we er gelijk sap van. En de rode wijn die blijft ongeveer 2 of 3 weken in die bakken zitten. Want die doen we gisten in de bakken. Ja. En de witte wijn en de rosé doen we gisten in de tanks. Dat doen we ook temperatuur gecontroleerd. En de rode wijn is dan niet nodig. En daarna gaat het inderdaad op fles. Dan Dan ga je bottelen. Dan gaan we bottelen. Nou, we gaan eerst filteren. Ja. Eerst wordt de wijn nog gefilterd. Ja. Dan gaan we bottelen. Na het bottelen gaan we naar de kurkmachine. En als we dat gedaan hebben, doen we hem etiketteren. En dan is die klaar. Meneer, wat brengt u hier vandaag? De wijn. Ja? Ja. U houdt van een wijntje? We houden van wijn, ja. Ja, nog een bepaald soort, wit, wat is er nou aan de rosé? Mijn gunsteling is eigenlijk rode wijn. Maar vanwege de warmte vandaag drink ik een rozeetje. Ja. En bij u? Ja, ik mag toch wel graag de rood drinken. Ja, ik ben wel heel benieuwd. Dus het smaakt nu al eigenlijk wel goed. Smaakt heel goed ook, ja. Ja, zeker. Ik wil die van jou zo ook wel even proeven. Oh, ja. Allee, proost. Ja, dankjewel. We zijn al heel veel te weten gekomen nu. Is er nog iets wat de mensen moeten weten? Nou, niet direct, maar uiteindelijk kunnen ze natuurlijk informatie vinden bij ons op de website. En dat is wijngaardbossenblie.nl. En altijd welkom natuurlijk voor een proeverij of voor een rondleiding. Ja, zeker. Nou, dan kunnen de mensen dus allemaal lekker naartoe komen hier. Ik wil jullie, Johnny, Ellen, Danny en Janine, heel veel bedanken voor wat we hier mogen zien vandaag. Voor jullie gesprek en heel veel succes in Wijngaard Bossenblie. Dankjewel. Dankjewel. Wijngaard Bossenblie bewijst dat Zeeuwse nuchterheid en Franse romantiek prima samengaan in een goed glas wijn hier in Axel.